Deze tekening gemaakt door de heer H.S. van Andringa, buitengewoon opzichter van de Waterstaat, 16 oktober 1855. Het staat op een van de 13 kaarten die het wetenschap kregen had. Het gaat om kadastrale kaarten en technische tekening om de Veenpolder van Ichendroeg te lezen. Een ongeweest vindt archivaris Jelle Hagen. Het is bijzonder omdat het het oudste materiaal van de Veenpolder is. Het is daarom bijzonder omdat wij haast 40 jaar lang tochten dat het er net meer wie. En het is een hele grote verrassing is dat het weer opdoken is. En het is ook bijzonder omdat het een mooi kaartmateriaal is. Het is al jaar getekend. De documenten komen hierbij, het gemaal van Ichen. Na het opheffen van het wetenschap Veenpolder bedaren ze in een kist. En dat lukt de aandacht van Jan Hof, die je vaak kwam omdat zijn schoonouders er waren. Doet die verhuizen, bleef de kist staan. Toen vroeg ik me eigenlijk over van, ja, goh, wat moeten we die kaarten barren? Nou, toen zei hij van, goh, als je ze graag bewaren worst, doe dat maar. En zo heb ik ze toen naar mijn huis en ze bij mij op zolder raken. En ja, daar is het tot de dag van Joert eigenlijk best de listenblauw, zeg maar. Nou, meer dan 30 jaar later binnen de kaarten weer waarom bij de oorspronkelijke eigenaar. Op 1 naai het eerst, want tussen de documenten zit ik nog een tekening van de haven van de Lemmer. Een ontwerp van 150 jaar lang, hoe het dwar beter beschermen we de koets in het wetten van de Zuiderzee. Die is Joert al langer onder de wethouder. Ik vind het wel belangrijk om dat juist in het archief te hebben. We zullen meerdere keren, ik doe het daar wanneer de nieuwe plan binnen en neem het maar op. Dat is in ieder geval ik mijn kaartmateriaal opbouwen kist van hoe is die geschiedenis geweest om ergens heen te gaan. Een pad van het materiaal krijgt een plakje in een expositie over de Veenpolder in het gemaal van Ichen. En de rest gaat het archief in.